Goedemorgen, lieve kinderen. Gisteren had ik nog een versje over de zon en over dat het zo lekker was buiten. Maar vandaag heb ik een versje over wat er ook kan gebeuren in maart. Luister maar. Maartse buien. Wat regent het? Het is een echt maartsbuitje. Het plenst en spat, het wordt alles nat. Het drinkt zelfs door mijn truitje. De mensen vluchten van de straat en plensen door de plassen. Het druppelt staag langs hoed en kraag en druipt er langs de jassen. Daar net nog scheen de zon zo warm. Je kan het niet geloven hoe het zo pas nog winter was. Je liep gewoon te stoven. Ik maak dat ik weer binnenkom en tuur dan door mijn ruitje hoe het spet en spat. Wat regent het? Het is een echt maartsbuitje. Ja, zo schijnt de zon en zo gaat het regenen. Dat gebeurt in maart. Nou, dan gaan we nog een keer hoor. Maartse buien. Wat regent het? Dit is een echt maartsbuitje. Het plenst en spat, het wordt alles nat. Het drinkt zelfs door mijn truitje. De mensen vluchten van de straat en plensen door de plassen. Het druppelt staag langs hoed en kraag en druipt er langs hun jassen. Daarnet nog scheen de zon zo warm dat je het niet kon geloven hoe het pas nog winter was. Je liep gewoon te stoven. Ik maak dat ik weer binnenkom en tuur dan door mijn ruitje. Hoe het spat en spet, wat regent het? Het is een echt maartsbuitje. Ik zou zeggen, ik hoop niet dat het vandaag weer gaat regenen. Maak er weer een fijne dag van en dan zien we elkaar de volgende keer weer. Dag!